We zoeken in de volgende zaak deze man en ook deze auto. Deze man zit in een gestolen auto. Een auto van een 69-jarige dame uit Steenwijk. Nou worden er wel vaker auto's gestolen, maar deze mevrouw in Steenwijk had net haar man verloren. Ze was zondag 11 oktober eindelijk weer zonder hem een dag op pad geweest naar een beurs waar ze altijd samen kwamen. Daar was ook een herdenking geweest voor de man, dus dat was echt een hele lange verdrietige dag. Die vrouw gaat slapen en 's ochtends komt de weduwe erachter dat er bij haar is ingebroken. Echt, hoeveel verdriet kan een mens aan? Deze vrouw is sieraden kwijt, geld, haar tv en dus ook haar auto. En dan komt dus deze foto om de hoek. 10 dagen na de inbraak, op donderdag 22 oktober, wordt de grijze Renault Kangoo van de vrouw met het originele kenteken geflitst in Kleve, net over de grens in Duitsland. Dan zit deze man achter het stuur. Hij hoeft de inbreker niet te zijn, maar rijdt wel in de auto van de vrouw. Allereerst natuurlijk, wie herkent deze man? Daarna is de auto nog meerdere malen geregistreerd in de regio Gelderland en Utrecht. De grijze Kangoo rijdt dus mogelijk ook nu nog rond met het kenteken 36PFFP. Heeft u hem gezien? Of weet u meer over de man achter het stuur? Bel meteen 0800 60 70. Of laat een tip achter op live.politie.nl.